Na de bekerwinst in FC Rijnvogels pakt SC Cambuur in de competitie de volle winst in Achilles 29 uit Groesbeek. Een verslag van Frederik Wijma. Van begin af aan is duidelijk dat Achilles 29 net naar Ljouwert kwam is om te voetballen. Een moer van verdedigers zorgt ervoor dat Cambuur amper een kans krijgt. Al had Jergé Hoefdraad je toch een aardige actie. Moet ik zeggen dat ze heel veel bouwkundigen in het team hadden, want ze hadden het aardig dichtgemetseld. En ik moet steeds maar tegen de jongens zeggen, wen eraan, want dit ga je vaker meemaken. Maar het is niet echt prettig, nee. In de tweede helft dan dit moment. Martijn Barto draait naar binnen, wordt vasthouden en valt professioneel binnen de 16. Penalty, zei scheidsrechter Ingmar Oostrom. En boppendot de tweede gele en dus rode kaart voor Barry Bayer. Erik Bakker scoort in de 62e minuut de 1-0. En Cambuur stiert Tjensien man. Maar toch kunnen de Groesbekers nog gevaarlijk worden. Nienhuis is er al net gereisd op. En ik trainer Rob Maas jocht zijn ploeg de verkeerde kant uit gaan. Een kopbal van Job van Stee op een Lotte. Maar het wordt nog slimmer. In ondertal weet Achilles 29 de Ljouwerter zwier onder druk te zetten. En het ongelooflijke gebeurt. Een verwoestend schot van Koursat Sourmeli vleent erin. En de stand is weer in liekwicht. Het publiek fluitert en de eersten gaan al naar huis. Maar dan het moment van Ricardo Kip. Vol op een wreef en eindelijk rekken. Het was geluk dat die bal voor mijn voeten kwam. Maar uiteindelijk schiet ik hem wel gewoon goed binnen. En ik denk dat het een aardige opluchting is. Vlak voor tijd maakt Ninos Gaurier zijn eerste Cambuur goal. En brengt de eindstand op 3-1. Een zwierbevochten overwinning. Het was niet de mooiste wedstrijd om te spelen. Maar dit is echt zo'n wedstrijd waarbij het heel cliché klinkt met 3 punten snel vergeten naar huis.